Yo, volgers! Een nieuwe vlog! En deze vlog zit ook nog eens rammetje vol, dus fasten your seatbelts. De vorige vlog eindigde op deze manier. Nou, dat heb ik vooral gestoken in meerdere dingen, maar onder andere meer lezen. Heel veel gelezen over meditatie. En dat ging weer hand in hand met mijn volgende uitdaging. En die ga ik binnenkort op dit kanaal plaatsen. Een nieuwe challenge was het plan. Een nieuwe uitdaging. Die challenge, dat zou zijn 30 dagen lang elke dag een uur mediteren. En dat heb ik echt geprobeerd, mensen. Geloof me. Ik heb er uiteindelijk ook een modus in gevonden. Daar kom ik later in deze vlog op terug. Maar laat ik wel gewoon meteen eerlijk zijn. Ik heb gefaald. Oh. Want het leven loopt soms anders dan je had gepland. Want probeer zo'n challenge maar eens aan te gaan als je opeens, nou ja, opeens, maar als je 2 weken van huis bent, 2 weken op reis met Nick en Kees voor een tv-programma. Ja, want dat is wat er is gebeurd. Wij zijn 2 weken naar Zweden geweest voor het programma Take a Chance on Me. En dat is een programma dat het verhaal vertelt rondom ABBA. We hebben weer een documentaire opgenomen. Zoals we dat vorig jaar rondom Simon & Garfunkel deden. Vanaf 30 april, elke vrijdagavond 8:30, NPO 1. Zet het gewoon lekker in je agenda. Kijken. Nou ja, dat dus. Het lukte me daar niet om meditatieregelmaat te vinden. En toen ik eenmaal terug was, dan ben je er gewoon te lang uit geweest. En ik verviel al snel terug in oude patronen. Terwijl ik jou zo goed ging, ik had door mijn schermtijd naar beneden te schroeven, had ik zo'n 2 uur per dag gewonnen. En daarnaast ging ik ook nog eens elke ochtend om 6 uur uit bed. Het is 6:15. Voor vitamine D hoef je het niet te doen. Het is nog pikdonker, maar die rust is zo fijn. Echt heerlijk. Het kan altijd gekker. Dat doe ik trouwens nog steeds. Elke dag ga ik om 6 uur uit mijn bed, want ik heb het gevoel als ik dat doe, dat ik een soort voorsprong heb of zo op de rest van de wereld. De rest van mijn dag voelt daardoor een stuk relaxter. En als dan vervolgens rond 7:15 mijn dochtertje Kiki... Hoe heet ze ook weer? Mijn dochtertje Kiki roept, dan ben ik al helemaal fris en fruitig. Dit is een plek, dit kanaal bedoel ik, waar ik zo eerlijk mogelijk ben tegen jullie de volgers. En wat ik al eerder zei, ik ben teruggevallen in oude patronen. Die schermtijd die ik naar beneden had weten te schroeven is weer helemaal opgelopen. En daar ben ik wel een beetje teleurgesteld over. Kennelijk is die telefoon gewoon echt een verslaving. Wat wel steady is gebleven, bepaalde social media ben ik nog steeds van weg. En de nieuwsapps zijn nog steeds weg. En dat geeft me heel veel rust. Maar wat verder fijn was deze periode, is dat Nick en ik een nieuwe single uit hebben. Waarom? Ik vraag me af, heb je die al gecheckt? Laat in de comments weten wat je ervan vindt. En voor die nieuwe single hebben wij de nodige promotie gedaan. Ik heb altijd gezegd, je krijgt een eerlijk beeld van mij. Maar
Vaak lieg ik de dagen net iets leuker dan ze werkelijk zijn. En ik heb veel gelezen, mensen. En ben nog lezende. Deze twee ben ik momenteel aan het lezen. Heel handig door elkaar heen. Soms raak je een beetje verdwaald. Deze boeken waren fantastisch ter voorbereiding van het ABBA-seizoen met Nick en Kees. Geweldig. En misschien heb je mij gezien toen ik te gast was in de podcast van Gwen van Poorten. Nou, we hebben het heel veel gehad over Dr. Joe Dispenza. Joe Dispenza. Ik lees nu veel Joe Dispenza. Joe Dispenza. Zou dat bij mij nou ook wel allemaal werken? Maar dat is helemaal weg. Joe Dispenza. Joe Dispenza. Joe Dispenza. Ben je eigenlijk dan bekend ook met Joe Dispenza? Dit is helemaal top of mind bij mij. Deze pillen van boeken heb ik echt verslonden. En deze meneer heeft mij echt aan het mediteren gebracht. Kijk, er zijn natuurlijk tientallen manieren van mediteren. En de kunst is om jouw manier te vinden. Wat werkt voor jou? En ik heb al jarenlang, ben ik heel geïnteresseerd in het hoofdstuk mediteren. Maar ik heb een beetje een haat-liefde verhouding. Want het lukte me maar nooit om echt in die flow te komen. Totdat deze meneer zegt, ja, je moet er eigenlijk gewoon minimaal een uur per dag voor uittrekken. En dat is meteen een gigantische drempel, want een uur, dat is nogal wat. Maar uiteindelijk heb ik mij daartoe gezet. Gewoon, ik dacht, ik ga het gewoon proberen, zijn aanpak, misschien zit er wel iets in. En toen gebeurde het. Ik kwam echt in de flow terecht. En dat was meteen verslavend. Ik dacht, ik wil dit vaker doen. En vaker betekent voor mij, dat is de modus waar ik eerder over had. Dit is mijn modus die ik heb gevonden. 3 à 4 keer per week mediteer ik om en nabij een uurtje. En dat is dus niet dagelijks. Dus inderdaad, de challenge is me niet gelukt. Maar deze modus is voor mij heel goed. En dan is er nog een laatste iets wat mij de afgelopen tijd een ontzettende positieve energie heeft gegeven. En dat is het volgende. Samsam. En dit, Samsam, is iets waar ik ontzettend trots op ben. Ik ben dit begonnen met een x-aantal vrienden. En het is een drankje, het is een hard seltzer. Dat staat erbij. Inmiddels staat er overigens een vodka seltzer, want dat is wat het is. Het is een vodka soda met een licht smaakje, in dit geval lemon. Er is ook een orange. Wauw, dit is een reclamepraatje, merk ik. Low calories. Is wel zo, maar genoeg reclame gemaakt. De leus van hard seltzer. Als je er meer over wilt weten, ik laat in de omschrijving wel even een link achter van de website. Dan kun je het bekijken, wellicht bestellen. Maar de leus van ons, van Samsam, is meant to share. Het is ook gewoon echt heel lekker. Kijk, het staat er ook op, ik weet niet of je het kunt lezen. Meant to share. Meant to share, want alles is leuker als je het deelt. En zo ben ik samen met Samsam op het idee gekomen om ook het podium te delen. Of eigenlijk moet ik zeggen, het podium te geven aan talenten. Dus dat ga ik doen. En op welke manier? Tromgeroffel. Ik ga de komende tijd podcasts, mini-podcasts, opnemen met nieuwe talenten. En dat doe ik hier. Tada! Ik vind dit heel stoer. Dit is toch fantastisch. Deze ruimte was nog leeg. In vlogs heb ik het ook nooit laten zien, omdat hier simpelweg niks was. En toen dacht ik, dat kan ik slimmer benutten. Dus is het een, nou ja, zo'n beetje een heuse studio geworden. Het is echt weer veel te uit de hand gelopen. Ook qua licht en zo. Wacht, ik zal even laten zien wat ik daarmee bedoel. Dit is toch geweldig! En dit is dus de plek waar ik dan straks heel professioneel zelf de camera's kan schakelen, de audio kan bedienen, gasten kan ontvangen. Dat lijkt me het allerleukste. En ik denk dat dit dan ook de beste manier is om een klein oproepje te doen aan de gasten. Heb jij een talent, of ben jij een talent, of ken jij een talent die hier op zijn plek zou zijn? Laat het weten in de comments, het liefst met een linkje, dat ik diegene ook even kan checken. En wie weet nodig ik jou of diegene uit. En ben je onderdeel van de mini-podcast, de Samsam Talent of the Week. Of
maand of, nou ja, waar ik zin in heb. Zo, wat ik al zei, het was een rammetje volle vlog met heel veel leuke en nieuwe dingen. Wil je op de hoogte blijven van die leuke en nieuwe dingen, dan weet je het. Abonneer je en klik vooral het belletje aan, dan hoef je niks te missen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.